TikTok. Ingenieur de Jong vertelt in een openhartig gesprek met Fred van Leer voor het eerst over de moeilijke tijd waarin ze zich momenteel bevindt. De prima ballerina ontweek lange tijd de media nadat afgelopen jaar bekend werd dat haar ex Thijs Reumer wordt vervolgd voor online zedendelicten met minderjarigen. Thijs Reumer wordt in november door het OM vervolgd voor 3 zedendelicten. Thijs Reumer wil even niemand ruilen op dit moment. Hij is zijn werk kwijt. Dus natuurlijk vanwege die aanklacht. Vanwege grensoverschrijdend gedrag met minderjarige meisjes. En dan moet ik er iedere keer wel bij zeggen. Niet in levende lijven, maar wel via internet. Maar het grappige is dat we nooit iets van Iconé hebben gehoord. Tot eigenlijk nu. Want er was iemand op Instagram die haar een aantal vragen stelde. Hoe ben je samen met Thijs door de beschuldiging gekomen? Een paar maanden terug. En zij zegt dicht bij elkaar blijven en heel goed de kinderen beschermen. Toch gaan de beschuldigingen het stel niet in de koude kleren zitten en in december hint Iconé al op een breuk. Zo schrijft ze: uiteindelijk zijn slechts 3 dingen van belang. Hoeveel je lief had, hoe zacht je leefde en hoe gracieus je dingen losliet die niet voor jou bestemd waren. In januari is de kogel door de kerk en plaatst Iconé vervolgens weer een bericht. Met een zwaar hart heb ik besloten mijn liefdesrelatie met Thijs te beëindigen. Iconé wil er tot voor kort niks over zeggen, maar verbreekt nu haar stilte bij Fred van Leer. Wat zijn voor jou zware periodes geweest in je leven? Daar zit ik middenin. Ja, daar zit je middenin. Maar ik, Hoe ga je? Ja, heel erg up and down. Veel down. Hartepijn is gewoon kut. Ja. Dat is echt. Ja, het gaat door alles heen. Ja. Dwars door alles heen. Ik hoop dat het goed gaat met je. Dat je... Dank je wel. Kracht. Ik hoop het voor jou. Ja, komt goed. Schat. We zijn al wat gewend, toch? Zeker. Kunnen we aan. Kunnen we aan. Dankjewel, love you, baby. Gezellig. Nou. Cheers. Ja, heel veel down. Heel veel down. En dat is voorlopig natuurlijk nog niet klaar. Want dat, Thijs gaat natuurlijk nog vervolgd worden voor die 3 online zedendelicten. Dus dat gaat allemaal nog komen van de zomer. Ik vond het wel heel mooi dat NC, dit is overigens gemaakt door NC, het platform van Chantal Jansen. En die heeft daar natuurlijk met deze 2 mensen die we in de afgelopen jaren hebben gezien met heel veel verdriet en ellende, wel mooi bij elkaar gezet. Ik moet ook zeggen, Fred die doet dat heel goed. Die kan er natuurlijk altijd wel gezelligheid ook aan geven, ondanks dat het natuurlijk wel pittige gesprekken zijn. Dus dat vond ik heel mooi, maar hoe dat dan in de toekomst met haar gaat. Ze hebben natuurlijk kinderen in dezelfde leeftijd, Iconé en Thijs. En wat natuurlijk als soort ouders voor hun waren. Dus daar gaat nog heel veel een hele pittige periode aankomen. Ja, en als die zaak gaat komen, dan komt dat natuurlijk allemaal weer in het nieuws. En extra aandacht daarvoor. Ja. Hoe gaat dat? Die zaak gaat 25 juli in Assen plaatsvinden. We weten nu al waarvoor, het is hier al gezegd. En dat hangt boven de markt. Wat eruit komt, dat kan ik nog niet voorspellen. Maar het bewijs lijkt wel voorhanden te zijn. Al was het maar omdat het allemaal via de app is. Maar die inhoud van die appjes, die worden daar gewoon open en bloot Als die zaak in het openbaar natuurlijk wordt behandeld, kun je bezwaar tegen maken, maar heb je weinig kans dat dat gaat lukken. Dan komen al die appjes naar buiten toe, want die zitten in het dossier, die vormen het bewijs. En dan krijg je opzienbarende verslaggeving, denk ik. 25 juli in Assen. Ik kan me aan de ene kant voorstellen dat niemand daarop zit te wachten van deze mensen. Maar aan de andere kant dat je ook gewoon wil dat dat geweest is. Ja, je wil dat achter de rug hebben. Een datum aan. Nou, daar was wel bijzonder dat we haar in ieder geval even hebben gehoord. Want we hebben haar natuurlijk in de media helemaal niet gehoord de afgelopen tijd. Zelfs zo dat ze ook bij premières of met haar kind was, hè, met haar zoon. Dat je dat dit soort vragen natuurlijk niet aan haar stelt als de kind erbij is. Ja. Of ze ging niet via de rode loper naar binnen. Dus dit was wel opmerkelijk. Maar heel veel zei ze ook niet, hè? Nee, maar ik vind het wel vanuit NC snap ik heel goed dat ze deze 2 mensen bij elkaar hebben gezet. Het wordt een YouTube-serie met nog van 5 duo's. Dus ik ben heel benieuwd, hebben ze ook niet losgelaten wie de volgende mensen zijn. Maar ik ben wel heel benieuwd wie de andere koppels zijn die met elkaar gematcht zijn. NC denk ik aan heel wat anders. Jij ook als Maastricht natuurlijk, de cementfabriek heet zo. Dat is waar, ja. De eerste Nederlandse. Ja, cementfabriek. Maar goed, zij brengen ook mensen bij elkaar. Deze hele aflevering van Iconé en Fred in de 5-delige online videoserie Match Made in Nature van dus NC, maar die van Chantal. En Centerparks is nu te zien op nc.tv.